Ja, Groningen wint hier met 4-3 van Heerenveen onder 19. En hier nu staat bij mij de man of the match, maar zo mag ik het zeggen, met 3 goals, Remco Balk. Ja, dat is zeker mooi, 3 goals. En ik denk ook een dik verdiende overwinning. Ja, we waren wel veel beter, maar Heerenveen kwam wel steeds goed terug. Dus werd ook nog spannend. Ja. Ja, maar hoe kan dat als ze weer terugkomen? Jullie komen heel snel in de wedstrijd al op 2-0 voor. Dan denk je van, hé, ze walsen eroverheen. Ja, misschien een beetje denken dat we al gewonnen hebben, maar ja, dat mag niet. En dan domme goals tegen, zoals de 3-3, glijdt iemand uit, ja. Is jammer, maar ja, kan gebeuren. Ja, maar jullie speelden in de eerste helft gewoon goed. Na de 2-0 hadden jullie het even moeilijk. En ja, toch waren jullie dominant. Ja, was het moeilijk? Nou, ik bedoel wel... Wow, wacht even. Kut, ik ben het even kwijt. Jullie hadden een beetje moeilijk na de 2-2? Ja, het kwam misschien omdat we met de kopje naar beneden gingen hangen. Dat moeten we zeker nooit doen. Ja, maar hoe kan dat? Dat kopje dan direct naar beneden gaat, een beetje bij tegenslagen. Is dat echt een mentale kwestie? Ja, ik denk dat dat mentaal ligt. Maar we hebben ons er goed weer bovenop geholpen als team. Coachen, elkaar helpen en dan komt het vast weer goed. Even, die zeggen altijd van de derby van het noorden. Hoe beleven jullie dat als onder 19 ook echt een derby? Ja, je merkt wel dat het een derby is, want Heerenveen, dat moet je winnen. Dat moet gewoon, ja. Wat zegt de trainer in de rust tegen jullie als je met 2-2 de kleedkamer in gaat? Ja, hij zei wel dat we veel beter waren. Maar ja, 2 standaard situaties, dat is dom om tegen te krijgen. Dan moeten we gewoon weer de keeper weer helpen. Is ook 2 jaar jonger. Is ook weer moeilijk voor hem. Dus hij zei, als we zo doorgaan, dan winnen we hem nog wel. En dan direct naar rust komen jullie weer op 3-2. Weer door Remco Balk. Ja, wat gebeurde daar? Ja, onze linksback had een goede actie. Kwam goed bovenop. Hij gaf een voorzet en ik schoot hem binnen. Ja. Heel geniepig schoot je hem eigenlijk binnen, hè? Ja, ik raakte hem niet helemaal goed, maar hij ging erin. En dat is het enige wat telt natuurlijk. Maar dan komt Heerenveen toch nog weer terug op 3-3. Wat denk jij dan op dat moment als je voorin staat? Ja, dan denk ik, ja. Ja, dat is kut. Kloten. Maar je denkt dan, hoop je nog een keer te scoren voor het team. En dat gebeurde. Ja, vertel maar. Hoe ging die vierde? Ja, weer iemand van de zijkant met een voorzet. Schoot ik hem er weer in. Precies hetzelfde als de tweede. En ook precies hetzelfde als de eerste eigenlijk, hè? Ja, ook, ja. 3 voorzetten en hele 3 smerige goals, zeggen ze dan wel, hè, van jou. Ja, dat is ook mooi. Tuurlijk, maakt niet uit als ze er maar in gaan. Ja. Heb je vaker in de wedstrijd 3 keer gescoord, je wel, hè? Ja, maar niet heel vaak gebeurt niet heel vaak, nee. Hele belangrijke winst. Jullie stijgen naar plek 4. Ja, het is nu de zaak de lijn doortrekken. Vooral zondag of zaterdag naar Roda toe, hè? Ja, het wordt weer een lange busreis, maar dan moeten we ook weer een goede pot neerzetten. En met dit spel moet dat vertrouwen geven, denk ik. Ja, dat geeft zeker vertrouwen. Succes, jongen. Dank u wel.